This is sprinkling. Wat? Vang hem! Vang hem! Zwemmen, we moeten zwemmen! Kom, kom, kom! Dat is wel testig. Kom hier, Kat. Kom hier, Kat. Kom hier zo. Hier zo, Udo. Kom. Dat Nog een hij. beetje. Nog een beetje. Is een fucking dom hond. Je kan niet dit op YouTube zien. Kan. Is anonymous. Het is niet anonymous. Kom maar, Udo. Oh. Jij gaat nou op YouTube wees, nee, je moet smile.